الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता खुतबे में ये जिक्र हो रहा था कि अमली इस्लाह के लिए जो रोकें राह में हायल हैं, जो असबाब हमें बार बार पीछे खींचते हैं, उनको दूर करने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है। और इस बारे में ये बयान किया गया था। In de vorige vrijdagspreek ging het over wat wij nodig hebben om de obstakels en redenen te voorkomen die in de weg staan van de hervorming van onze daden. Er was hiervoor gezegd dat als in een mens wilskracht, juiste en volledige kennis en handelingsvermogen ontstaat, men tegen de zwakheden en de hervorming van daden kan vechten. Omdat de zwakheid in handelen ontstaat wanneer er geen wilskracht is of geen kennis is over wat goede daden zijn en wat slechte daden zijn. Hoe moet men goede daden nakomen en verrichten en hoe moet men proberen slechte daden te verwerpen? En dat het handelingsvermogen zo zwak is dat het niet tegen het kwade kan vechten. Versterken van de wilskracht, de bevechten van de zwakheid in daden en het creëren van de kracht in daden is van cruciaal belang. Handelingsvermogen ontstaat ook door eigen moeite en als de mens te zwak is, dan is de hulp van buitenaf nodig. Hoe dan ook, deze zaken zijn ook vermeld geweest in de vorige vrijdagspreek. Hierover ga ik nog meer uitleg geven aan de hand van bepaalde voorbeelden. Zoals ik al in de vorige vrijdagspreek zei, wij moeten hier nog meer duidelijkheid in scheppen en dit is noodzakelijk. We hebben al gezien dat van de 3 dingen die nodig zijn voor de hervorming van daden, wilskracht de eerste is. Wat is deze wilskracht? Voor sommigen onder ons zal het zeer vreemd zijn dat de vraag gesteld wordt wat wilskracht is. De meesten zullen zeggen dat het woord zelf uitlegt dat wilskracht is dat men voorneemt een bepaalde taak te doen en deze te volbrengen. Wat is nu het nut van deze vraag? Men moet hier duidelijk over zijn. En had het moslim Maud, de beloofde hervormer, mogen Allah tevreden zijn met hem, heeft dit op een zeer goede manier verwoord. Dat de betekenis van wilskracht varieert
afhankelijk van het बारे में handelen. होना चाहिए और हज़रत मुस्लिम माऊद Dus dit basisidee moeten wij onthouden. इसको बयान फरमाया है कि कुव्वत इरादा Wanneer we dit in de gedachten houden, kunnen we nadenken in de richting अमल के लिहाज से over wat wilskracht is met betrekking tot religie. बस ये बुनियादी बात हमें याद रखनी चाहिए और जब ये बात Dus het moet duidelijk zijn तो फिर dat in de context van religie कि दीन के wilskracht de naam van geloof is. Als wij uit dit standpunt kijken, मामले में कुव्वत इरादा zien we dat de handelingsvermogen toeneemt met het toenemen van het geloof. दीन के मामले में कुव्वत इरादी ईमान का नाम है और जब हम इस Als het geloof hecht is तो फिर पता चलता है en men heeft contact met Allah, de Almachtige, से बढ़ती है dan worden de taken van een mens vanzelf vervuld. और अल्लाह ताला से ताल्लुक हो तो फिर Elke इंसान moeilijkheid के काम खुद ब खुद होते चले जाते हैं wordt vergemakkelijkt हर मुश्किल door de steun अल्लाह ताला en की hulp van Allah, de Almachtige. आसान होती चली जाती है अमली Moeite in de handelen verdwijnt इस ईमान की वजह से door dit geloof en de mens kan er gemakkelijk controle over krijgen. और ये सिर्फ हवाई बातें नहीं है Dit zijn niet gewoon uit de lucht gegrepen अमल में इसके uitspraken, नमूने हम देखते हैं maar men ziet hier ook daadwerkelijk voorbeelden van. ज़माने पर नजर डालते हैं Wanneer we kijken naar de toestand van de daden voor het geloof en na het geloof, ईमान के बाद की अमली हालतों के ten tijde van onze heilige profeet, vrede zij met hem, नजर आते हैं कि हैरत dan zijn er zulke verbazingwekkende voorbeelden, हज़रत waarvan सल्लल्लाहु अलैहि men वसल्लम पर verbaasd raakt. जो लोग ईमान लाए वो कौन लोग थे उनकी अमली हालत क्या Wie waren de mensen die de heilige profeet, vrede zij met hem, geloofden? Wat was de toestand van hun daden? चोर भी थे Wat vertelde de geschiedenis hierover? उनमें फासिक व फाजिर भी थे Onder die gelovigen waren er ook dieven, जो माओ से onder hen waren er ook rovers en onzedigen. बांटने वाले भी थे Onder hen waren ook mensen die met hun moeders trouwden उनमें en hun moeders in erfenis verdeelden. Er waren ook mensen die hun dochters vermoorden. शराबखोर भी थे Onder hen waren ook hoekers शराब के ऐसे रसिया die zich in hele tijd met kansspelen bezighielden. शराब पीने को ही इज्जत समझते Onder hen waren ook alcoholisten en zij waren zo erg bedreven in het drinken dat niemand hen kon overtreffen. Zij vonden het eervol om alcohol te drinken. शायर Zij waren trots op hun drinkinggedrag, इस बात over पर wie करता है er meer had gedronken कि मैं वो हूँ of wie रातों को उठकर er het भी meest शराब kon drinken. पानी Een की dichter vertelde over zijn grootsheid बात। जवारी अपने जुए पर फंस en कर trots ये dat hij iemand was die zelfs nachts जो अपना तमाम माल wakker werd om alcohol te जुए में लुटा drinken देता हूँ, en dat फिर hij माल water आता है, zelfs niet तो फिर जुए aanraakte. में लुटा देता हूँ। शायद आज De kansspeler vertelde जवारी भी खुलकर ही ऐलान न met करता। trots dat hij al zijn bezittingen बहरहाल ये हालत met hoeken verloor उनकी थी en wanneer जब hij वहाँ weer हज़रत सल्लल्लाहु bezittingen अलैहि had, वसल्लम आए, dat hij die weer inzette in het gokken. हालत पड़ी थी। कैसा इनकलाब उनमें पैदा हुआ Vandaag in onze tijd zou zelfs de grootste kansspeler dit niet openlijk bekendmaken. Hoe dan ook, dit was de toestand in die tijd. Wanneer zij de heilige profeet, vrede zij met hem, accepteerden, hoe keerde hun toestand dan om? Welke revolutie ontstond er dan in hen? Welke wilskracht wekte het geloof in hen? Wanneer de geschiedenis ons ook hierover vertelde, is het verbazingwekkend hoe er in hen zo snel een grote verandering ontstond. Onmiddellijk na het toetreden tot het geloof namen zij de beslissing dat zij hun harten moesten versterken om de leer van het godsdienst toe te passen.
उनका ये फैसला Zij beslisten dat zij geen enkele stap zouden nemen tegen de bevelen van God, de Almachtige. जोर के साथ था कि उनके अमाल Zij beslisten dat elke bevel van onze heilige profeet, vrede zij met hem, het laatste woord zal zijn. उनके ऐसे हालात बदले कि वो खतरनाक से खतरनाक मुसीबत अपने परिवार Hun beslissingen waren zo sterk, hield zoveel kracht से तैयार हुए en nadruk in dat ze zwakheden in hun handelen hier tegenover onmiddellijk verdwenen. उनके अमाल की कमजोरी को इस तरह परे फेंक दिया और उनसे दूर कर दिया जिस तरह De metgezellen van heilige profeet, vrede zij met hem, hadden de gewoonte om alcohol te drinken. एक दिन के En we weten wat alcohol met de mens doet. Diegenen die in deze westgelegen landen wonen, और किस कदर फख्र था उनको zien vaak dronkaards hier en daar. जब Er is ook een dronkaard die op de straten zwerft rond de Fazl-moskee. बना देता है इनके मुल्कों में रहने Hij heeft steeds blikken alcohol bij zich en zijn kleren zijn onrein. Ik kwam te weten dat hij een geleerde persoon is. हमारी मस्जिद फजल की सड़कों पर भी Hij was zelfs ooit misschien een ingenieur. शराबी फिरता है Hij werkt nu niet. Waarschijnlijk omdat hij de pensioengerechtigde leeftijd heeft bereikt. होते हैं उस और कुछ नहीं होता Hij leeft van het geld dat hij krijgt van de staat, waarmee hij alcohol koopt en brengt zijn leven door op straat. लिखा है और शायद किसी जमाने Zijn situatie heeft hem mentaal onstabiel gemaakt बहरहाल अब तो काम कुछ नहीं en het arme mens is nu uitgeschakeld. Hij is angstaanjagend शायद खर्चा जो wanneer hij dronken is. वो सब शराब पर खर्च कर देता है Hij houdt vrouwen tegen op de straat en zelfs deze westerse vrouwen नशे die in dit soort omgeving zijn opgegroeid, lijken bang wanneer zij geconfronteerd worden met hem. Dronken mensen zijn hier een veel voorkomend fenomeen. कई दफा मैंने देखा बाज़ दफा वो Sommigen worden zelfs zo boos na het drinken बावजूद इस माहौल में रहने वाली औरतें dat zij हैं, hun औरतें ouders beginnen uit te चेहरों schelden. से खौफ जाहिर हो रहा होता है तो बहरहाल शराब के नशे ने उसकी ये हालत बनाई ऐसे शराबी भी आम मिलते हैं जो नशे में इतने वसीले हो जाते हैं कि माँ बाप को भी गालियां देते हैं अजीब अजीब हरकतें उनसे सरजद होती हैं मुझे याद है घाना Ik herinner me nog जब मैं de tijd dat ik in Ghana woonde, मालूम एक शहर है in een stad Tamale genaamd, प्रोजेक्ट था उस जमाने में waar de Jamaat in die dagen werkte aan een landbouwproject. उसकी चारदीवारी नहीं थी Het huis waar ik woonde had geen muur, noch grens. सरवल के अंदर की तरफ भी Dit was de manier waarop de huizen daar gebouwd werden. वो बगैर चारदीवारी के थे Dus er was daar geen externe of interne schutting in de huis. Er was slechts een klein gebied waar de auto op geparkeerd werd. तो बहरहाल हमारा घर ऐसा था ना उसके अंदर सहन था ना Ghana ging toen door een slechte economische toestand. En diefstallen waren veel voorkomend. छोटी सी जगह थी Iets dat buiten het huis stond zou worden gestolen. कोई दीवार और गेट नहीं Nu था, zijn मैंने ook बताया। hier diefstallen begonnen. हालात भी उन दिनों में Hier beuken ze de deur zelfs in om binnen te kunnen komen. अगर कोई बाहर चीज खुले में पड़ी हो Toen heerste er weinig vrede wegens de vele sociale problemen in de maatschappij. चोरियां शुरू हो गई We namen een nachtbewaker aan, दरवाजे तोड़ के चोरियां होने लगी speciaal voor mijn pick-up die buiten stond. अमन की हालत उस वक्त खराब De थी, reserveband जैसे van de auto lag altijd buiten omdat ze niet op haar juiste वहाँ plaats हमने एक kon वॉचमैन liggen, रखा हुआ था door de slechte toestand सुबह van de लगता auto. तो रात को आता था Ik herinnerde de nachtbewaker erop dat er veel banden gestolen werden. पिकअप थी बाहर खड़ी होती है Vaak kwam hij dronken naar het werk बाहर ही पड़ा होता है क्योंकि उसको en in plaats van de reserveband uit de auto te halen, तब्दीली lag hij करनी zelf पड़ती op de है, grond. रखने की जगह होती है वो रखा नहीं जा सकता Op een dag lag hij omgekeerd op de grond. बहरहाल उसको खास तौर पर मैंने Hij was stomdronken. कि टायर बहुत चोरी होते हैं Hoe ging hij op die manier bewaken? तो अक्सर वो यही होता था Hij begon onzin uit te kramen. कि शराब के नशे में Het verstandigste आता op dat था moment was om niets te zeggen tegen hem. बाहर निकालने वक्त Anders zou hij beginnen met schreeuwen tegen mij. तो बहरहाल De volgende dag, wanneer zijn dronkenheid over was, ये औंधे मुंह पड़ा हुआ है बहुत ही नशे में था उस दिन zei ik tegen hem dat hij moest vertrekken. चौकीदार उसने Hij क्या begon te करना? smeken
om hem niet te ontslaan. उस वक्त तो मुसलियत का तकाजा यही था कि Nooit zou hij kunnen stoppen met denken, maar vanaf dan handelde hij verstandiger. तो अगले दिन Oftewel, hij dronk een lange tijd voor zijn werk, zodat hij minder dronken was. खैर Oftewel, hij dronk met maten, zodat hij minder dronken was. बंदी की या तो वक्त से पहले Toch kan men nooit dronkenschap onder controle houden. जब यहाँ आना है ड्यूटी पे Na een tijd keerde alles terug naar hoe het vroeger was. या फिर हिसाब से पीता होगा उस वक्त Onder invloed van alcohol weet men nooit wat men doet of zegt. नशेई जो है वो काबू तो रख नहीं सकते कुछ De volgende dag, होनी शुरू हो गई इसको। toen hij hiermee geconfronteerd werd, ontkende hij alles en zei dat hij rustig नशे में was. इंसान को कुछ पता नहीं होता है वो क्या Hij beweerde nooit zoiets te hebben gezegd. अगले दिन जब उसे पूछो कि तुम ये कहते Het zijn goede mensen dat wanneer ze niet dronken zijn, ze niet willen accepteren. Hazrat Muslim Maud, mogen Allah tevreden zijn met hem, तो ऐसे इंसान vertelde होते हैं, ook dat hij eens tijdens een treinreis geconfronteerd werd met een dronken persoon. उन्होंने भी एक शख्स का वाकया बयान De persoon in de kwestie behoorde tot een nobele familie के दौरान en hij was de zoon van een predikant uit Poog, India. शख्स था Hij sprak wat uit tijdens de treinreis उनको जानता भी था die een nuchtere persoon nooit kan uiten. मुश्किल किसी वजीर का बेटा भी था Hazrat Muslim Maud zei ook dat een persoon nooit bij zijn zinnen is wanneer hij dronken is. कह रहा था जो अक्ल होश कायम होने की सूरत में En in dronken toestand blijkt hij krankzinnig. तो उन्होंने फरमाया कि अक्ल Aan de andere kant zien we een soort van vastberadenheid पर्दा डाल देता है die er heerst in de volgelingen van de heilige profeet, vrede zij met hem, मगर dat ervoor zorgt dat anderen helemaal verbaasd खुद worden. इरादी का ऐसा इनकलाब देखते हैं Dit was de vastberadenheid in het geloof die de heilige profeet Mohammed, vrede zij met hem, zijn volgelingen had bijgebracht. ईमान की कुव्वत इरादी थी जो हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मानने वालों Dit wordt bewezen door de volgende gebeurtenis. का नज़ारा हमें इस रवायत से मिलता है कि चंद सहाबा एक मकान में बैठे हुए थे दरवाजे बंद थे Er werd verteld dat metgezellen van heilige profeet, vrede zij met hem, zaten te drinken in een huis voor het gebod betreft het verbod op alcohol werd openbaard. और शराब पीने में कोई हिचकिचाहट भी नहीं थी जितना जिसका दिल चाहे पीता था Zij hadden reeds 1 pot alcohol leeggedronken शराब का एक मटका इस मजलिस en stonden op het punt de tweede te openen, जो मटका है वो भी toen zij een stem hoorden का होता है op de straat die zei dat de heilige profeet Hazrat Mohammed, vrede zij met hem, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है had bevolen dat de consumptie van alcohol verboden is voor moslims vanaf die dag. शराब हराम की जाती है इस आवाज Een van de dronken metgezellen suggereerde dat iemand de werkelijkheid most achterhalen का मजा ले रहा था उसमें मदहोश था over deze aankondiging. दूसरे को कहने लगा कि उठो Net toen een andere persoon op het punt stond dit te doen, की हकीकत मालूम करो stond een andere man op इन शराब पीने वालों में से en brak de pot met behulp van een stok. ऐलान की हकीकत De anderen vroegen hem waarom hij dit gedaan heeft. कि एक दूसरा शख्स Zij vonden het dat hij eerst de waarheid achter de instructies moest achterhalen, alvorens de pot te breken. मार्को से तोड़ दिया Hierop antwoordde de man उसे ये कहा dat de pot eerst vernietigd moest worden तो लेने देते en dat de realiteit van de opdracht later ontdekt kon worden. और किन लोगों के लिए हुक्म है Hij zei dat hij eerst de instructies van de heilige profeet Mohammed, vrede zij met hem, कि इस हुक्म की zou volgen en later wel zou achterkomen कहने लगा कि जब wat het मैंने verbod specifiek हजरत inhield. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की आवाज सुन ली Dit is het wonderlijke verschil tussen de metgezellen van heilige profeet Mohammed, vrede zij met hem, कि इस हुक्म en de anderen. क़ुयूद क्या है उसकी लिमिटेशन Gewoonlijk zou een gedronken persoon extreem gewelddadig worden, बस indien zijn glas voor zijn neus zou verdwijnen. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Dit soort incidenten gebeuren vaak in bars en clubs.
Onlangs kwam er in het nieuws een bericht over een man die dronken was en andere dronken mensen had gedood in een club van bar. In feite worden zij moordlustig als er iets gezegd wordt tegen hen dat zij vervelend vinden. Dronken mensen zijn niet bij hun zinnen en hebben geen controle over wat ze zeggen. Ze zijn onbezorgd over hun ouders en hun ledematen bewegen ongewild. Zij maken zich geen zorgen om de wet, noch zijn ze bang om gestraft te worden. Toch overwon de vastberadenheid van metgezellen hun verslaving. Ze braken eerst de potten met alcohol en vroegen later details aan de man die dit verbod aankondigde. Die dag waren er in Medina veel huizen, waar er op die ogenblik alcohol werd geconsumeerd. En die dag werden potten gebroken met zo'n snelheid, dat alcohol vloeide als water in de straten van Medina. जब एक मटका उस वक्त पी भी चुके थे, दूसरा मटका वो पीने वाले थे, ऐसे वक्त में उनके कानों में ये आवाज पड़ती है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि खुदा ताला ने मुझे हुक्म दिया है कि शराब मुसलमानों पर हराम कर दी गई, तो उनका नशा फौरन खत्म हो जाता है। वो पहले शराब का मटका तोड़ते हैं और फिर ऐलान करने वाले से वजाहत पूछते हैं कि इस ऐलान का क्या मतलब है। और ये एक घर का मामला नहीं है, चंद लोगों का मामला नहीं। बयान करने वाले बयान करते हैं, रिवायत में आता है कि ऐसे कई घर मदीने में थे जिनमें शराब की महफिलें जमी हुई थी। इस ऐलान के साथ ही इस तेजी से शराब के मटके टूटे कि मदीने की गलियों में शराब पानी की तरह बहने लगी। कैसी हैरान कुन कुव्वत इरादी है। हज़रत मुस्लिम मऊद ने फरमाया कि ये कुव्वत इरादी ऐसी है कि इसके पैदा होने के बाद कोई रोक दरमियान में हायल नहीं रह सकती, बल्कि हर चीज पर कुव्वत इरादी. De kracht van vastberadenheid is allesomvattend. En zulke mensen zijn de kampioenen van de spirituele wereld. Ze geven zich niet over aan Satan. Ze snijden problemen zo groot als bergen uit elkaar alsof het stukjes kaas zijn. En met dit soort vastberadenheid is er helemaal geen andere methode nodig. तो उसी तरह कट जाते हैं जिस तरह पनीर की टिकिया कट जाती है। बस अगर इस किस्म की कुव्वत इरादी पैदा हो जाए और इस हद तक ईमान पैदा हो जाए तो फिर लोगों के इस्लाह अमाल के लिए और तरीक़ इख्तियार करने की ज़रूरत नहीं रहती। 1400 साल पहले जो अमल इस्लाह का कुव्वत ईमान की वजह से इनकलाब में लाया, उसकी मिसाल इस वसी पैमाने पर दुनिया में और कहीं नजर नहीं आती। किस तरह हैरत अंगेज तौर पर यह इनकलाब बर्पा हुआ। लेकिन de revolutionaire verandering die 1400 jaar geleden plaatsvond, is ongeëvenaard in de wereld, maar we zien wel vergelijkbare voorbeelden onder de volgelingen van de heilige profeet Mohammed, vrede zij met hem. Het gebruik van tabak is niet verboden, hoewel de beloofde Messia eens zei dat de heilige profeet Mohammed, vrede zij met hem, waarschijnlijk in zijn tijd zou geadviseerd hebben tegen tabak.
Ook zei de beloofde Messias dat tabak niet goed was. Het heeft een bedovend effect. Toen de beloofde Messias zijn afkeer voor tabak eens uitte tijdens zijn reis, braken zijn metgezellen hun pijp en raakten nooit meer tabak aan. Er zijn ook voorbeelden bekend van zijn metgezellen die al hun slechte gewoonten opgaven na het accepteren van Ahmadiyyat. En er zijn eveneens voorbeelden van hen die verwikkeld waren in het consumeren van alcohol, maar dit opgaven na hun toetreden tot Ahmadiyyat. Dit soort praktijken moet men niet verlaten uit angst voor de wet of uit angst voor de maatschappij. De ondersteunende gedachte moet zijn dat God en zijn boodschapper, vrede zijn met hem, het verboden heeft en dat de beloofde Messias in zijn tijd tegen zulke zaken zou hebben geadviseerd. कानून अब उसकी इजाजत नहीं देता तो छुप कर ऐसी किस्म की शराब बनाई जाती है जो देसी किस्म की शराब है और फिर पीते भी हैं और उसका नशा भी बहुत ज्यादा होता है अमीर तबका Als alcohol niet beschikbaar is in islamitische landen, zoals dit geval is in Pakistan, wordt er op lokaal niveau alcohol gebrouwen. Die mensen drinken en het effect is zeer verslavend. De meer welgestelde mensen kunnen zelfs een sterk soort alcohol veroorloven. De beloofde Messias zei dat hij geconstateerd heeft dat universitaire studenten de neiging hebben om hoestsiropen enzovoort te gebruiken die alcohol bevatten, die zeer schadelijk zijn. Ahmadis moeten hun kracht van vastberadenheid tonen om zulke omstandigheden te voorkomen. Deze dagen is er naast andere verslavende middelen nog iets bekend, namelijk shisha, die verkrijgbaar is in islamitische restaurants. In de Verenigde Staten wordt het waterpijp genoemd. Het is een soort specifieke waterpijp. Ik ben te weten gekomen dat sommige jongens en meisjes van onze gemeenschap dit gebruiken en zeggen dat het helemaal niet bedovend is en het alleen op gelegenheden gebruikt wordt en daardoor niet schadelijk is. Ik zei dat ze moeten onthouden dat dit onopzettelijk gebruik hen zou leiden tot de inname van grote bedovende middelen. In dit stadium zouden ze hun kracht van vastberadenheid moeten gebruiken en zij zouden moeten waken over hun geloof. कुव्वत इरादी पैदा कर सकती है जो फौरी तौर पर और बड़े फैसले करवाती है जैसा कि सहाबा के नमूने में हमने देखा वरना कानून De intensiteit van het geloof kan belangrijke beslissingen bepalen. Anders kan de wet dit soort zaken niet belemmeren. Zoals we kunnen waarnemen in Pakistan, waar er alcohol wordt geconsumeerd, hoewel dit bij de wet verboden is. Er was een tijd dat het verboden werd in het publiek alcohol te verbruiken in de Verenigde Staten. Het bleek dat mensen geestelijke schade opliepen en dat mensen stierven. Hazrat Muslim Maud schreef dat de wereldlijke wet niet werkte door gebrek aan geloof. De overheid keurde vervolgens een wet goed die stelde dat de arts het gebruik van alcohol mag goedkeuren.
Als gevolg hiervan begonnen de artsen met het opstellen van certificaten zodat hun inkomen verhoogd kon worden. Dit was zo ingrijpend dat de wet ertussen moest komen en dit moest opgeven. Geleidelijk aan begon alcohol overal beschikbaar te zijn en werd er alleen een leeftijdsbeperking opgelegd. Op sommige plaatsen bedraagt de wettelijke leeftijd voor alcoholconsumptie 21 jaar en in andere is het 18 jaar. Er zijn ook plaatsen waar jongeren van 15 of 16 jaar oud bepaalde soorten alcohol mogen drinken, mits onder begeleiding van volwassenen. Dit zijn alleen manieren om hulpeloosheid van het recht te dekken. Zolang de wereld vooruitgang boekt, worden wetten goedgekeurd die in het voordeel van slechte praktijken spelen. Aangezien zij geen slechte praktijken kunnen stoppen, maken ze hun wetten flexibeler. Echter, wat slecht wordt beschouwd in Gods rechtspraak, wordt slecht beschouwd voor altijd. God is niet afhankelijk van onze wil, maar wij moeten onze gewoontes hervormen en Gods wetten naleven. En wij kunnen die pas naleven als de staat van ons geloof goed is. De mensen die deze geëvolueerde wereld ontwetend en achterlijk noemen, hebben deze dronkenschap overwonnen met de intensiteit van hun geloof. Zij hebben hun praktijken hervormd en hebben vervolgens deze wereld overtuigd van hun hongere praktijken en de wereld achter hun laten volgen. Het moet duidelijk zijn dat wat drijft de religieuze kracht van vastberadenheid de kracht van het geloof is. En die kracht bevordert voor goede daden en bevrijdt ons uit de slechtheid. Naast deze, zoals eerder vermeld, is er de kracht van kennis, die elke zwakte in daden verwijdert, die door gebrek aan kennis zijn ontstaan. Er zijn veel voorbeelden in de wereldse termen met dit verband. Bijvoorbeeld, de gewoontes die de kinderen hebben in hun kindertijd. Iemand heeft een gewoonte om zand te eten. Maar wanneer hij de gevolgen hiervan kent, probeert hij om hiermee te stoppen. Zo zijn er nog veel gewoontes. Ik weet bijvoorbeeld van een meisje dat zij de gewoonte had om aan haar haren te trekken in haar slaap. En haarzelf dan zo verwondde. Naarmate zij ouder werd, begon zij de situatie te realiseren en probeerde om van haar gewoonte af te komen. Zo'n gewoontes kunnen worden opgegeven door middel van kennis. Op dezelfde manier kan men gered worden van een zonde indien men bewust wordt gemaakt van de vrees voor God. En als de men de ongenoegen van God realiseert. Een derde zaak dat de zwakte in praktijken veroorzaakt, is een gebrek aan capaciteit om zaken uit te voeren. Sommige mensen zullen denken dat de zaken hier herhaald worden. Geen twijfel, want op een manier is dit een herhaling. Maar de dingen die worden vermeld vanuit verschillende perspectieven.
zodat ze begrepen kunnen worden. Laat het duidelijk zijn dat er ook een aantal redenen zijn voor de zwakte in de capaciteit om de zaken uit te voeren. Bijvoorbeeld gewoontes. Een persoon kan de kracht van vastberadenheid en kennis ook hebben, maar vanwege zijn gewoontes heeft hij een zwakte in praktijk. Een mens weet dat Gods nabijheid en liefde kan worden bereikt, maar zijn liefde voor materiële zaken of angst voor materiële schade is overweldigend. En hij wordt dus beroofd van Gods liefde en nabijheid. Voor zulke mensen is een extern in plaats van een intern remedie vereist. En dat alleen kan verbetering brengen in hun vermogen om zaken uit te voeren. Voor hen is er een behoefte aan een concrete en toepasselijke ondersteuning. Als een persoon de vereiste kennis bezit, dan zal dat niet leiden tot de reformatie in hem door heel de tijd hetzelfde zeggen tegen hem. Zo'n persoon heeft de kracht van vastberadenheid, maar die is niet compleet. Hij heeft kennis, maar liefde en vrees voor God hebben geen invloed op hem, vanwege verroesting op zijn hart. Hier is iets anders nodig. Hij vreest God niet omdat hij hem niet kan zien. Hij zegt dat hij God toch niet kan zien, maar wel de andere dingen in zijn omgeving. Zulke mensen hebben angst voor bepaalde mensen. Daarom kan het invloed van een andere persoon of een ander materiaal hem hervormen. Op voorwaarde dat invloed niet gevoelig is voor het trekken van politieke gronden, zoals de wereldse mensen en wereldlijke wetten van deze dagen. या मादी ताकत से काम लेकर उसकी इस्लाह करें तो इसकी भी इस्लाह हो सकती है बशर्ते कि वो ताकत दुनियावी कानून की तरह सियासी मसलहत की वजह से In ieder geval zijn de drie soorten mensen op deze wereld aanwezig. En ook deze aandoeningen. Er zijn mensen wiens praktijken zwak zijn, omdat hun geloof niet compleet is. Er zijn mensen wiens praktijken zwak zijn omdat hun kennis niet volledig is. En er zijn mensen die het geloof en kennis hebben, maar hun harten zijn zo aangetast dat deze beide aspecten niet voldoen en als het gevolg hebben ze ondersteuning nodig. Net zoals gebroken botten een gips nodig hebben om te herstellen, of metalen platen, die in de botten worden ingebracht via operatie om die te herstellen. Na verloop van tijd, wanneer de botten genezen, worden deze steuntjes verwijderd. Op dezelfde manier hebben sommige mensen tijdelijk ondersteuning nodig. Geleidelijk aan geeft deze steun genoeg kracht aan die persoon om zelfstandig te zijn en worden de zwakke punten uit hun praktijk verwijderd. Zoals vermeld in het vorige vrijdagpreek, zal onze Nizam Jamaat, onze functiehouders en onze hulporganisaties moeten een belangrijke rol spelen om deze gebreken uit onze praktijken te verwijderen. Maar als deze mensen zelf zwak zijn in hun kracht en vastberadenheid, en als de functiehouders en anderen zelf ontbreken aan kennis en gebreken hebben in hun eigen praktijken, hoe kunnen ze dan andere mensen steunen? Elke afdeling van de Nizam, in feite elke Ahmadi moet zichzelf reflecteren en kijken waar reformatie nodig is. En moet proberen om steuntjes aan te bieden aan zijn vrienden
en geliefden die tekortkomingen hebben in hun praktijk, zodat elke lid van de Jamaat een hoger niveau van reformatie in de praktijk bereikt en zo de nabijheid van God kan bereiken. Mogen God ons in staat stellen om dit te doen. एक अफसोसनाक खबर है कि अजीज़म अरसलान सरवर इब्न मुकर्रम मोहम्मद सरवर साहब रावलपिंडी के 14 जनवरी को इनकी शहादत हो गई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये वाक़या यूँ है कि पहले इनके ख़ानदान की तारुफ करा दूँ थोड़ा सा। अरसलान सरवर साहब के दादा मोहम्मद यूसुफ साहब का ताल्लुक चक नंबर 55 गाफ पे तहसील जड़ावाला फैसलाबाद से था। शहीद मरहूम की वालिद और दादा। Na het gebed zal ik de janaza-gebed bij voorleiden. Er is een verschrikkelijke nieuws van Arsalan Server, die op 14 januari in Rawalpindi werd gestorven. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eerst zal ik een korte introductie over zijn familie geven. De grootvader van Arsalan Server komt uit Chak nummer 55 Jadawala, Faisalabad. Zijn vader en grootvader waren de Jamaat toegetreden in 1973, terwijl de moeder van de overledene al van haar geboorte een Ahmadi was. In 1984 verhuisde deze familie naar Rawalpindi. Zijn vader was begeleider bij een vloermill. Arsalan was geboren in Rawalpindi. Hij was een FSC, Pre-Engineering, student in Islamabad. Tijdens het overlijden was hij 17 jaar oud. Op de nacht van 13 op 14 januari was Arsalan om 1 uur met zijn niet-Ahmadi vrienden bezig met de voorbereiding van de verlichting met betrekking tot 12 Rabiul Awwal. Op dat moment kwam er een auto aan die aan het einde van de straat stopte. Kort daarna kwam er ook een brommer. 2 mannen kwamen uit de auto en pakten een witte drachttas uit de vuilnisbelt in de straat, die daar al lag. Arsalan en de 2 jongens zagen dit en vonden hen verdacht en besloten om hun ouders te wekken. Arsalan begon te schreeuwen, waarop een man uit de auto kwam en eerst 2 of 3 schoten in de lucht vuurde. Daarop renden de jongens schreeuwden naar de andere richting. De man volgde hen en schoot 3 of 4 keer. Arsalan liep in het midden van de beide jongens. De sporen van het kogels in de straat laten zien dat de 2 niet-Ahmadi jongens ook werden beschoten. Net op het moment dat Arsalan naar achter keek tijdens het lopen, kreeg hij een kogel in zijn hoofd en viel op de grond. De andere 2 jongens gingen ook op de grond liggen achter de geparkeerde auto. De aanvallers kwamen een tijd achter hun aan, maar draaiden dan om en vluchtten weg. Arsalan werd naar een dichtbijzijnde ziekenhuis gebracht. De dokters hadden geprobeerd om hem te redden, alhoewel zij hadden gezegd dat het moeilijk was voor hem om te overleven, omdat hij een kogel in zijn hersenen had gekregen. Er werd hem ook bloed gegeven. Ongeveer na 3 uur overleed de gemartelde Arsalan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Arsalan was geliefd bij iedereen. Veel niet-Ahmadis kwamen rouwen bij hun thuis. Met de genade van God was hij een Musi en was toegereden tot wasiyat op 14-jarige leeftijd. Hij was momenteel in dienst bij Goddams. Hij was ook actief als lid van Atfal. Zijn broers zijn ook ten dienste van Jamaat. De leider van de wijk, Qai Sahib Rawalpindi, schrijft dat Arsalan en zijn broers actieve leden van de Jamaat waren. Zij gaven zich op voor beveiligingstaken als ook voor andere organisatorische taken. De missionaris van Rawalpindi schrijft dat Arsalan vaak naar zijn kantoor kwam om boeken van beloofde messias, vrede zijn met hem, te lezen. Hij was ook regelmatig in de naleving van slaat die hij met passie naleefde. En met de genade van God betaalde hij regelmatig zijn chanda. Hij leefde met zijn vader, moeder en 3 broeders. Yasir Ahmed,
woont in Duitsland, Nasser Ahmed woont in Amerika en Mohammed Ahmed in Rawalpindi. Mogen God zijn status verheffen en de standvastigheid en kracht schenken aan de nabestaanden. और इसके अलावा 3 भाई यासर अहमद जर्मनी में है, नासिर अहमद अमेरिका में है और मोहम्मद अहमद रावलपिंडी में है. ये शोबात छोड़ रहे हैं. अल्लाह ताला इन सबको सब्र अता फरमाए. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.